Boys, 13 jaar zijn gestart en moet je Mika Scherphoff in de gaten houden. De thuisrijder hier fietst nou ook weer op positie nummer 1. Hij komt het snelste door de eerste bocht heen. Wie fietst je dan op positie nummer 2? Die is in handen van Davio Haatsberg met Tom ten Hopen. Ten Hopen hier op positie nummer 2. Gevolgd door 542 Koen Tijing. Tijing hier op positie nummer 3. En dan zien we nog iemand van de Vaart hier op positie nummer 4. Dat moet er zijn Olaf Wassens. Wassens hier nog op positie nummer 4. Maar nog steeds aan de leiding is het 555 van Mika Scherphoff. Scherphoff hier aan de leiding. Gevolgd door Ten Hopen. En op 3 is het ook thuisrijder Koen Tijing. Maar de grote winnaar bij de boys van 13 jaar is Mika Scherphoff.